Gelselaar tussen kerk en kroeg. En dat is natuurlijk het mooiste stukje van Gelselaar, waar de cultuurhistorie het best bewaard is gebleven. Maar naar mijn mening is Gelselaar nog veel meer dan dat. Leefbaarheid is een belangrijk onderwerp voor Gelselaar. Gelselaar is het belangrijk dat behalve dat de mooie cultuurhistorische waarden bewaard blijven, dat ook de dynamiek van het dorp goed gewaarborgd blijft. Daarbij denk ik bijvoorbeeld aan behoud van de basisschool, het actieve verenigingsleven wat hier altijd belangrijk is. Maar ook ondernemerschap. Daar staan mooie karakteristieke panden waarin het voor de toekomst belangrijk is dat we daar een goede invulling voor gaan vinden. En dat moet in samenwerking zijn. Maar deze panden hebben volgens mij heel veel mogelijkheden in zich die voor de toekomst heel goed ingezet kunnen worden. Ondernemerschap is belangrijk voor Gelselaar. Daarbij valt te denken aan agrarisch ondernemerschap. De agrariërs aan de rand van het dorp moeten ruimte houden om te blijven kunnen ondernemen. Natuurlijk is voor Gelselaar toerisme belangrijk en kan horeca een goede rol vinden in het dorp. Maar er moeten ook meer vormen van ondernemerschap mogelijk zijn. En zonder dat er al te veel betutteling is, dat ondernemers de kans krijgen en de ruimte krijgen om hun eigen bedrijf op te zetten en te behouden. En zelf vind ik een heel mooi voorbeeld hier de fotostudio van Guido Bogert, die in een bestaande schuur zijn fotostudio heeft. Een oude schuur is opgeknapt en daar is een hele mooie professionele fotostudio in terechtgekomen. En dat is een mooie vorm van ondernemerschap in het dorp Gelselaar. Het is belangrijk dat ondernemerschap mogelijk blijft in Gelselaar. Daarbij kun je denken aan agrarisch ondernemerschap en alle andere vormen van ondernemerschap. Die mogelijkheden moeten we niet gaan beknotten, maar juist ondernemers de kans geven in het dorp. Gelselaar tussen kerk en kroeg. Binnenkort hoort en ziet u meer van ons. Kansen voor Gelselaar in het gebied tussen de kerk en kroeg en alles daaromheen.